Vrijdagmiddag is een man met zijn scootmobiel in de sloot beland. Dat gebeurde rond 5:30 aan de Tientweg in Schoonhoven. De man was samen met zijn vrouw op 2 gloednieuwe scootmobielen aan het rijden toen hij bleef haken in de berm en uiteindelijk in de sloot viel. Ambulancepersoneel heeft de man nagekeken, maar hij heeft er gelukkig niets aan overgehouden. De scootmobiel is opgedoken door duikers van de brandweer.